Dat is nu klok 11 vanmiddag. Zo'n wonderbare dag hier. En dat is nu tijd om die briskets raufnemen, aanwikkelen en aantrekken op. Die zijn in bed ruim 170 graden interne temperatuur. Dit wordt nu aangerold in butcherpaper. En dan wordt het erin op. En dan willen we de temperatuur wat 200 graden brengen in het vleespan. Dit is de grote man. Dem zit het fijn. Nu dat ik de nachtmaal je boven laten, wordt waarschijnlijk bij 2 stunden wat de interne temperatuur van het vlees 200 graden Fahrenheit heeft. Dan zijn we uit te beloven.